Na een hele lange tijd ga ik weer verder met het uitleggen van de kaarten van de Lenormand, maar dan apart. Ik ben gebleven bij nummer 13 en ik ga nu verder bij nummer 14, het vosje. De andere filmpjes doe ik allemaal uit mijn hoofd. En behalve de uitleg van de kaarten apart, vandaar dat het soms een langere tijd kan duren eer je weer daar een filmpje over krijgt. Maar ik ga ze absoluut allemaal bespreken, alleen het kan nog wel een tijdje duren, zeg maar. Want vaak ben ik spontaan dat ik een filmpje maak en dat ik meteen alles wil zeggen erover of wat ik meemaak. En dit soort filmpjes, dat vereist wat meer typewerk, zeg maar. Het vosje. Dit is het vosje, dat zullen jullie wel weten. Waar ik mee werk met de Lenormand, Gilded Reverie, Diro Marchetti heeft getekend. En er zijn ook mensen die werken met de Cartimundi kaarten. En dat is deze kaart. Ik zal zeggen, want ik heb het ook even overgetypt zoals jullie weten, wat er allemaal op staat. Dan kan je het zelf ook even bekijken. Het kan zijn als je in het begin met de Lenormand wil werken, dat je graag voor deze kaarten wil werken. Ze zijn ook vrij goedkoop. Of dat je zegt van, nee, ik ga meteen beginnen met deze of andere sets van Lenormand. Want er zijn nog veel meer andere sets. En die kunnen jou natuurlijk ook aanspreken. Kijk even wat je fijn vindt. Deze kaart is het wel zo. Ze zijn een beetje geënt op de oude gewone kaartendek. Speelkaarten. Dat je dus zwart en rood, als je een grote legging hebt, dan zie je dus zwart en rood. En dat zie je vrij duidelijk. Waar heel veel rode kaarten liggen of waar heel veel zwarte kaarten liggen. En daar kan je ook absoluut wat mee. Ja, ik heb er zelf niet voor gekozen. En daarom ben ik eigenlijk vrij snel, ik heb deze geloof ik 2 maanden gebruikt, deze kaarten. Maar ik ben vrij snel overgestapt op deze set. Dat vond ik gewoon fijner om mee te werken. En ja, iets waar je fijner mee werkt, raak je ook veel meer enthousiast door. Dus zie ik natuurlijk in de grote legging geen rode en zwarte kaarten. Want ja, dat is er gewoon niet. Hè. Dat is toch heel anders dan dit. Waar je het wel ziet, ook in het medaillon, wat je hier boven ziet. Maar ja, goed, daar heb ik gewoon voor gekozen. En het is maar net waar je aandacht naartoe gaat. Wat je fijner vindt of wat je duidelijker vindt, zeg maar. Ik ga ermee beginnen. Ik zal even uitleggen. Ja, ik hou hem even zo. Dan kan je hem ook meteen zien. Nou, het vosje. Wat zie je daar? Op de kaart van het vosje is een vos te zien met 4 kleintjes die een zwaan aan het opeten zijn. Oké. Moeder of vader vos heeft deze voor hen meegenomen. Ze zitten bij een vossenhol die diep onder een gewortelde boom zit. Op de achtergrond is een landschap te zien. In het medaillon zijn 9 zwarte klavers te zien. Hier, dat is het medaillon. 9 zwarte klavers zijn daar te zien. Het is een zwarte kaart. Het is een gematigd negatieve kaart. Het vosje wordt niet gebruikt als persoonskaart. Nou, even de onderscheid maken tussen weer zeer positief, positief, gematigd positief en gematigd negatief. Dus maar net waar ligt die kaart bij? Deze kaart is gematigd negatief. Ligt die bij een super positieve kaart, een rode kaart dan in dit geval, de zon bijvoorbeeld. Dan zou het betekenen dat deze wat minder negatief wordt. Maar op zich staand is die negatief. Ik vind het een raar woord. Ik heb het meestal over leerprocessen, juist in plaats van negativiteit. Maar in ieder geval, dus als je met de rode en zwarte kaarten werkt en deze ligt naast een hele positieve rode kaart, dan is die betekenis wordt ook meteen wat minder negatief. Zeg maar. Het vosje, dat weten jullie, die wordt vaak geassocieerd met sluwe mensen, manipulatie, dat je niet goed weet wat je aan die mensen hebt, maar ook dat je in een valkuil kan storten en dat je gewoon daar een blinde vlek voor hebt.
Dat is wat je eigenlijk vaak met het vosje waarmee het geassocieerd wordt. En in vele gevallen is dat ook zo. Daar staat hij ook voor, weet je wel. Dus dat kan absoluut. En zeker als je dat intuïtief doorkrijgt, als je met de kaarten werkt en je krijgt het door, ja, dan zou dat heel goed kunnen. Wat mensen niet zo vaak weten, en dat komt omdat er een andere kaart voor staat. Die zal ik even pakken. Nou, ik heb hem gepakt. Dat is namelijk deze. Het maantje staat vaak voor werk. Dat is wat jullie waarschijnlijk ook wel weten. Ga ik nog bespreken natuurlijk. Hè. Maantje is nummer 32, dus die komt nog even niet aan bod. Maar die staat dus vaak, wordt gebruikt voor werk. Nou, het vosje, ook, daar ben ik niet meteen achter gekomen. Sowieso omdat ik dat gewoon niet wist. En totdat ik het ineens las, dat dat voor werk werd gebruikt. En dat ik daardoor ook bepaalde leggingen meteen beter kon begrijpen. Want als ik zeker in een werklegging, maar ook algemene leggingen, wat ik niet zo vaak doe, maar ik snapte het eerst niet dat het vosje kwam. Dat heeft maar niks met manipulatie te maken. Ik kreeg het ook helemaal niet in mijn hoofd. Heb het dan met werk te maken? Ja, totdat ik las dat het ook met werk te maken kan hebben. Dus je kan daarvoor deze kaart trekken als het om werk gaat. Of over emoties, maar dat doet er nou even niet toe. Of het vosje. Dus hou in je achterhoofd dat dat dus ook kan. Nu ben ik dus zelf aan het werken met de kaarten andersom ook. Dus ik zou ook, omdat ik dat eerst niet deed, tot en met kaart 10 deed ik dat nog niet, zeg maar. Ik ben pas later gaan doen. Want dat wil ik wel ook wel even in dit filmpje vermelden. Als ik de kaart andersom trek, zo dus, dan betekent het juist iets anders. Dat betekent bij mij vaak dat het om een roedel gaat. Dus een groep, zeg maar. En dat je een soort familie, dat je je fijn voelt in die groep. Daar gaat het bij mij altijd, tenminste heel vaak om. Dus kijk even voor jezelf, doe je dat niet, hè? Hou je niet van kaarten andersom, dat je dat gewoon niet gebruikt, want het wordt meestal niet gedaan bij de Lunneman. Kijk dan even de kaarten die ernaast ligt, waar het mee te maken kan hebben. Nou, in dit geval zou het te maken kunnen hebben met een sluwe man. Zou kunnen. Of, ik zal even een ander kaartje erbij pakken. Als je deze trekt, ja, dan zou het wel wat heftig kunnen zijn, want dan gaat het om sluw en manipulatief en eigenlijk wordt het versterkt doordat de slang erbij ligt. Dus dat kan heftig zijn. Tel je het bij elkaar op, 14 en 7 heb je 21. Dat is grote zorgen, zeg maar. Dus het zou kunnen, als je het intuïtief ook weer aanvoelt, want daar heeft het ook heel vaak mee te maken met de Lenormand. Het heeft eigenlijk zoveel te maken met intuïtie. Dat merk ik de laatste tijd heel erg in mijn leggingen. Dat het steeds meer op gaat spelen. Dat ik steeds meer andere dingen in mijn hoofd krijg. Wat betekenis zou kunnen zijn. Ja, en nog als laatste voorbeeld. Je hebt bijvoorbeeld deze. Met deze. En je hebt de vraag over relaties. Want daar gaat het dan eigenlijk vaak wel over. Kijk, gaat het over werk, dan is het weer een heel ander verhaal. Maar gaat het over relaties, dan zou het misschien kunnen betekenen bijvoorbeeld een moederfiguur of een vaderfiguur. Vaak staat dit voor een vaderfiguur of familie. Kan het ook voor staan. Maar ik trek hem inderdaad heel vaak voor als vaderfiguur. Staat hij als persoonskaart voor, maar ik merk ook dat het bij mij ook zo is dat ik die ook echt trek als het om een vaderfiguur gaat. Kijk er ook even voor jezelf mee. Het kan zijn een manipulerende vaderfiguur of een stiefvader of een pleegvader of maakt niet uit, iets in die richting of familie. En je hebt een relatielegging en je trekt dit, ja, dan kan dat wel ermee te maken hebben. Dus voor zover, als het natuurlijk om relatieleggingen gaat, heb je natuurlijk een werkgerelateerde vraag. En je hebt bijvoorbeeld deze, en dat gaat over van, je trekt ook deze en het gaat over van wat voor werk krijg ik. En je zou bijvoorbeeld die erbij trekken, dan zou het ook kunnen gaan omdat je een zelfstandig beroep krijgt als ZZP'er. Het is een hele andere betekenis natuurlijk weer meteen. Snap je? Dus natuurlijk ook hangt natuurlijk altijd weer af van de vraagstelling. Goed, we waren gebleven bij het vosje.
het vosje in je dagelijks leven. Deze nog even erbij pakken. Nou, het vosje in je dagelijks leven. Trek jij het vosje met zwarte kaarten eromheen, hè, dat is maar net, dus trek je deze en heb je daar nog zwarte kaarten die je eromheen trekt. Dan, of met andere wat mindere kaarten zeg maar, dan is de kans groot dat je gewaarschuwd wordt voor manipulatief gedrag en iemand die niet helemaal kosher is. Dus iemand die is niet helemaal zuiver op de graad zeg maar. Houd daar rekening mee. Vaak is het ook wel zo dat jouw onderbuikgevoel het kan zeggen van, nou ja, ik denk niet dat diegene zuiver op de graad is. Vaak voel je het ook wel aan. Misschien wil je er niet aan, maar vaak krijg je wel het idee van, ik had het eigenlijk ook wel kunnen weten. Ja, dat is vaak achteraf natuurlijk, maar ja, daar heb je er wel weer van geleerd. Dus ga na of dit ook zo is, of diegene inderdaad niet kosher is. Laat je in ieder geval niet gebruiken of misbruiken door een ander. Wie weet kan het dus ook op werk slaan, wat ik al net zei. Of het horen in een roedel. Maar ja, dan staat het bij mij meestal andersom. En wie weet kan dus ook slaan. En dat is dus eigenlijk weer het, moet ik echt wel even erbij zeggen. Het kan ook slaan op wijsheid. Maar dan kijk ook even naar de kaarten die er omheen liggen. Hè. Ligt een boek eromheen bijvoorbeeld, studie of wat dan ook. Dat het goed is dat je de studie gaat doen, dat je daar ligt jouw, ja, dat is echt iets voor jou zeg maar. Dan zou ik hem er even bij pakken. Zie je, dus liggen deze bij elkaar, dan kan het ook zo dat je gewoon, ja, dat je heel erg fijn en goed kan, dat het goed is. Hè. Als je vraagstelling is van, doe ik er goed aan om een studie te doen en je trekt deze kaarten, zelfs nog. Als je met de wenspunt werkt, ik doe even zo. Als je met de wenspunt werkt en je trekt dus deze kaarten naast elkaar, ja, dat is helemaal feest natuurlijk, want dan komt er weer een wens in vervulling. Wat betreft met je werk en dat je er goed aan doet. Het ligt natuurlijk ook heel erg aan je vraagstelling. Het is altijd leuk als je die wenspunt trekt, natuurlijk, zo. Tip. Hoe sluw is degene die je denkt dat hij is? Dus hoe sluw is degene, als je de kaart trekt, hoe sluw is dan degene over wie je een vraag hebt? Of heb je er juist een blinde vlek voor? Want deze vos kan jou heel goed inpalmen. Vertrouw je je onderbuikgevoel niet? Kijk eens even of dit daadwerkelijk klopt. Doe je een grote legging? Kijk dan even of er naast het vosje en de andere wat minder wat negatievere kaarten, een persoonskaart ligt. Dat zei ik net al, hè? Ik zal nog even kijken of ik nog een voorbeeld kan noemen. Nou, bijvoorbeeld, je trekt deze. De lelie. Hè? Nou, meestal trek ik hem dan zo als het om een persoon gaat. Maar goed, je trekt de lelie. Dan kan het zijn dat een man om je heen is, wat oudere man. Sommigen zeggen met blond haar, of niet natuurlijk. Maar wat oudere man kan zelfs kijken met sterrenbeelden. Wel dat bij mij niet altijd opgaat. Tweeling, weegschaal, waterman als man. Maar ik denk dan wel, zou ik een man zijn die in de buurt is, die je kent en die gewoon niet zo kosher is. Zeg maar. Niet zo zuiver op de graad. Dus kijk er ook even naar. Dus het kan zijn dat de manipulatie, dat de kaart daarnaast aangeeft waar die manipulativiteit vandaan komt. Kijk er even naar. Goed, naast sluw kan het ook juist op je werk slaan, dat wil ik toch nog even vertellen. Een nieuwe baan, iemand ontmoeten op je werk of een nieuwe kansen in het werk. Maar dan is het vaak een werkgerelateerde vraag. Snap je? En niet een relatievraag, geen relatievraag. Wat ik al zei, denk aan wijsheid of een roedel. Houd het in je achterhoofd, maar denk vooral aan de vraag. Persoonlijkheidskenmerken. Trek je deze en je vraagt bijvoorbeeld, ik heb een nieuwe relatie leren kennen of ik heb iemand op Tinder leren kennen of Grindr of weet ik veel wat. Ik heb iemand leren kennen en ik trek hoe is die als persoonlijkheidskenmerken? Wat voor karakter heeft hij? Nou,
Goed, en je gaat de kaart schudden en je trekt deze kaart. Dan kan het te maken hebben met dat hij niet te vertrouwen is, listig is, mooie praatjes heeft, maar mooie praatjes vullen geen gaatjes, zoals je weet. Wat vertelt degene jou en kun je hem wel geloven? Welke smoesjes heeft hij om er zelf beter van te worden en voor jou voor zijn karretje te spannen? Niet zuiver. Het kan zelfs zo zijn als je deze trekt. Ik trek het meestal wel zo. Dat is ook alweer een beetje dat het iemand is die alleen denkt aan seks. Nou, dan kan je hem ook weer zo trekken. Maar meestal wordt deze kaart natuurlijk ook wel gebruikt voor zuiverheid. Maar dan is het ook vaak aan je intuïtie van, dat je doorkrijgt of het gaat over seks, of het gaat juist over zuiverheid. Maar ik zou in dit geval meer kiezen voor het gaat over seks. Kijk maar of jij die kaart ook daarvoor gebruikt. Kijk, ligt nou echt deze kaart, zou deze kaart erbij liggen, zo of zo, dan zou het ook wel zijn een piente, kan het juist wel weer gaan om een piente iemand, weet je wel. Maar ja, dan leg ik meestal de kaart zo. Dus, hou er even rekening mee. Dan nog het feit, is het een persoonskaart? Hè? Is het voor je een persoonskaart? Nee, geen persoonskaart op zich. Wat voor werk past bij je? Nou, trek je deze, het vosje, en dan vraag je dat je het echt niet weet. Meestal weet je het wel, maar dat je denkt van nou, ik weet echt niet wat voor werk bij wat past. En je trekt het vosje. Dan zou je een manager kunnen zijn, pedagoog, maatschappelijk werker, dat soort mensen die dus echt coachen. Dus je zou een goede coach kunnen zijn, een vlotte babbel en wijsheid in dit geval. En dat je ook echt dingen door kan geven aan andere mensen. Dus allround in dit geval. Maar het kan ook te maken hebben, of een trainer, weet je wel, dat kan ook. Want dat is ook wat je mensen maar weer lichamelijk begeleidt. Of juist in het criminele circuit, daar staat hij. Want dat kan ook, want het gaat om een vosje. Dus dan kan die staan voor oplichter, pooier of dief. Nou, goed, was hij dan weer, het vosje. En dan de volgende keer, moet ik nog even kijken, want ik ben dus bezig om eigenlijk alles uit te typen wat betreft de kaarten. Meestal ziet dat er dan zo uit. En ik ben dus eigenlijk alles stuk voor stuk aan het overtypen tot 36. Nou weet ik dat die kaart niet goed, dat ik de Expanded Lenormand heb. Dus ik ga wel proberen om die andere Expanded Lenormand kaart ook apart te bespreken. Maar daar is natuurlijk niet veel kennis over. Dus moet ik even kijken of ik dat in ga vullen. Maar in ieder geval, nummer 14, het vosje, die hebben we nu gehad. En dan de volgende keer gaan we verder met de beer. De beer. Moederbeer. Jaloeziteit kan het voor staan. Of juist hulp kan het ook voor staan. Dus ik kan vele kansen op. Nou, in ieder geval, daar ga ik het de volgende keer weer over hebben. Leuk dat jullie weer gekeken hebben. En natuurlijk, tot ziens weer.